zoeken naar de ruimte door Overtoom. Die ruimte uiteindelijk ook gevonden bij Zakir. Fernandes. Fernandes. En de bovenkant van de lat. Corner. Oeh, nu zit Stankovic mis. En staat Telstar op voorsprong. En dat is verdiend gezien de openingsfase. Dus Güraktas. Van James. Opnieuw Casius. Van Michem niet, maar daar wel de kans op de gelijkmaker. Daar is de gelijkmaker. Eerste beste mogelijkheid die Volendam krijgt is dan ook gelijk raak. Het is El Kadiri die scoort. Fernandes loopt zich vast. En hier stuurt Van Michem muren weg en is het raak en blijft de vlag naar beneden. En staat Volendam op voorsprong. Het is een prachtige assist van Daryl van Michem. Het is echt een randje buitenspel. En het is de 8e goal in zijn laatste 7 wedstrijden en 20 minuten. Hier is al de volgende goal voor Volendam. Van Michem. Wat laat Telstar zich dan overlopen in korte tijd. Muren. Nou, dat is handig gedaan door Muren. Die kan niet meer worden bijgehouden door Van Doorn. En daar is de 4e voor Volendam. De 2e voor Robert Muren. Weer 2. Dat deed hij ook al tegen Almere City. Van Michem met de corner. Verlengd en binnen. Dat is een knappe goal van Jim Beers. Met het achterhoofd. Weer een assist voor Van Michem. En dat is mooi voor Jim Beers. Het duimpje en de vuist van zijn conculega. Overtoom. Plet. Plet die wilde nog wel eentje maken. Plet schiet hem naast. En zo eindigt deze 65e Vissers Derby in een 5-1 overwinning voor Jonk op Jonker.